Goedenavond, het is zondag 23 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De steekpartij bij een juwelier in Middelburg van afgelopen vrijdag was waarschijnlijk onderdeel van een poging om de winkel te overvallen. Dat heeft de politie bekendgemaakt. De 2 slachtoffers zijn mannen uit Middelburg. Een van hen ligt nog in het ziekenhuis. Het signalement van de verdachte is inmiddels ook aangepast. De man droeg geen witte broek, maar was volledig in het donker gekleed. En het onderzoek naar de overval loopt nog. De politie roept getuigen op om zich te melden. Een dronken man uit België heeft gisteravond een ravage veroorzaakt in Vlissingen. Op het kruispunt van de Paul Krugerstraat en de Nieuwe Vlissingseweg verloor de man de macht over het stuur. Hij reed over een verhoging en botste op een stoplicht voor fietsers. Daarna reed hij met volle vaart achteruit over het fietspad, waarbij hij een verkeersbord en een tweede stoplicht ramde. Omstanders vreesden dat de 39-jarige brokkenpiloot nog meer schade zou veroorzaken en trokken hem daarom uit zijn auto. Op het politiebureau bleek dat de man zo'n 5 keer meer alcohol op had dan is toegestaan. Hij is zijn rijbewijs kwijt en een officier van justitie moet nu bepalen of hij zijn rijbewijs überhaupt nog terugkrijgt. In West-Zeeuws-Vlaanderen rijden weer grote groepen Belgische fietsers door de polders. En dat zorgt voor onveilige situaties, zoals in de Noordstraat bij Walsorde. Vorige week zondag was er een groep met honderden en die komen dan vanuit België. En we werden klem gereden en dan wordt er allerlei woorden geroepen en er wordt een dikke vinger opgestoken. Voor ons is het gewoon het punt dat er fietsers langs kunnen komen. Natuurlijk, dat is hartstikke fijn om hier in deze mooie omgeving rond te fietsen. Maar in die aantallen en het gedrag van sommige fietsersgroepen, dat is eigenlijk onaanvaardbaar. In de reactie laat de politie weten geen meldingen te kennen van overlast door grote Belgische wielergroepen en er daarom ook niet mee bezig te zijn. We hebben het nog niet gemeld, omdat we denken van ja, het is leuk om te fietsen, maar wat ga je dan doen en wat ga je dan verbieden? Dus ik hoop dat we eens in gesprek kunnen gaan met mensen die hele grote groepen organiseren. En wij hebben hier ook verschillende groepen uit de buurt die met een klein groepje gaan fietsen. En die houden zich ook gewoon aan de regels. En ik denk door met elkaar te communiceren, lijkt het me dat je er samen uitkomt. Volgens Monique is het anders wachten tot het fout gaat. En daarom wil ze in gesprek gaan met onze zuiderburen. Het comité voor de molen in Sint-Laurens wil molen De Hoop in Oude Luister herstellen. En daar is €1 miljoen voor nodig. Het comité heeft subsidie aangevraagd in naam van de gemeente Middelburg om deze molen te kunnen restaureren, zodat er weer een kap en wieken aan zitten. De molen heeft geen kap en wieken omdat op 30 december 1943 brand ontstond. Vermoedelijk door het warmlopen van de vang. De molen is nog wel werkzaam geweest met een elektromotor, totdat de molenaar vele jaren geleden met pensioen ging. Al die tijd staat daar dus een kale molen. Er heeft gewoon nooit niemand de moeite genomen om daar achteraan te gaan, denk ik. In ieder geval niet zo lang dat ze het voor elkaar kregen om hem op te knappen. Het is voor ons een bekend punt. Zoveel hebben we die niet op Sint-Laurens. Het is een stukje geschiedenis. Niet iedereen vindt geschiedenis belangrijk, maar ik wel. En als dorpsvereniging vinden we het fijn als we iets markants in het dorp hebben, iets waar we iets mee kunnen. En dat is de molen? Dat is in ieder geval de molen ook, ja. Dit zijn foto's van de indrukwekkendste nieuwsmomenten van het afgelopen jaar. De foto's zijn te bewonderen in de Oostkerk in Middelburg tijdens de tentoonstelling World Press Photo. De bezoekers zijn onder de indruk. Er is zoveel leed te zien in die mensen, hun gezichten, reacties. Dat is zo mooi vastgelegd. Nou, dat vind ik knap, als je dat zo kan vastleggen. Voor mij is het wel een foto dat Trump werd verkozen. Een foto van die muur waar dan zo'n renkoekoek voor staat. Nou, waarbij je zoiets hebt van ja, dat de zorg die je toen had toen die verkiezing zo uitpakte. Dat is toch echt een gevolg van wat daar speelt. In wereldsteden als Tokio, Rome en Sydney zijn de foto's ook te zien. Toch heeft bestuurder Leo Hannewijk niet veel moeite hoeven doen om de tentoonstelling naar Middelburg te halen. De World Press wilde zelf heel graag in de hoofdstad van Zeeland staan. Maar we waren erg angstig of het wel succesvol zou zijn in de coronaperiode met alle maatregelen. Dat blijkt reuze mee te vallen. Het is gelukkig erg druk, maar we laten ook niet meer mensen dan 30 per uur binnen. Dus er is een verloop, maar we zijn erg tevreden over de opkomst tot nu toe. De foto's zijn nog tot en met 13 september te zien. World Press Photo zal daarna elk jaar terugkeren in de Oostkerk.
Veel voetbalclubs worstelen met de coronaprotocollen van de KNVB. Het houden van 1,5 meter afstand is een uitdaging, want in het veld is alles normaal. Maar buiten de krijtlijnen moet je bij elkaar vandaan blijven. Wij proberen te doen wat wij denken dat goed is. Hè. En we kijken dan nog eens met een schuin oog naar andere verenigingen. Maar goed, die zitten ook eigenlijk in een opstartfase. Het feit dat je dan op het veld binnen die 1,5 meter komt, is wel dubbel ten opzichte van natuurlijk in de kantine en ook in de kleedkamers. Buiten het voetbalveld afstand houden wordt dus wel eens vergeten. Bij vierde klasser SBS en Poortvliet hebben het sportpark toch zoveel mogelijk coronaproof gemaakt. Zo zijn per seniorenteam 2 kleedkamers beschikbaar en mogen er maar een beperkt aantal spelers tegelijkertijd douchen. En in de kantine zijn de maatregelen ook te zien, want daar staan bijvoorbeeld minder stoelen en tafels dan normaal. Toch loopt ook SBS nog tegen problemen aan. Vanochtend kwamen we erachter dat we nog in de toiletgroepen een washand hadden hangen, of een droogdoek. Ja, dat is niet meer van deze tijd, dat hoort dan papier te zijn. Ja, nou, weggehaald, gauw keukenrollen neergezet. Dat zijn allemaal van die dingen dat we ook kunnen leren van elkaar. En nogmaals, straks komt er misschien wel een briljant idee waar wij helemaal nog niet aan gedacht hebben. Nou, daar gaan wij op een gegeven moment natuurlijk dan gretig gebruik van maken. Er stond ook vandaag eerst weer een krachtige wind en er was sprake van hoge golven. Later in de middag werd het wel wat rustiger. En dus werd er ook vandaag weer volop aan watersport gedaan, zoals het kiten hier. Er was regelmatig sprake van donkere bewolking, buien en soms ook zon. En daardoor was er vanmiddag tevens tijdelijk sprake van een Jacobsladder. In de tweede helft van de middag werd het droog en kregen we meer zon. Ook vanavond hebben we in eerste instantie droog weer met opklaringen. Maar vannacht wordt het geleidelijk weer bewolkt. En we krijgen regenachtig weer bij een minimumtemperatuur tussen 14 en 17 graden. Morgen hebben we geregeld zon. In de ochtend nog een paar lokale buitjes. En het wordt ongeveer 19 of 20 graden bij een matige wind uit het westen. Dinsdag krijgen we opnieuw regenachtig weer bij 21 graden en woensdag wordt een onstuimige dag met een stormachtige zuidwester. Het blijft ook die dag en de dagen daarna wisselvallig. En tot zover. Hierna kunt u kijken naar een compilatie van Trots op Zeeland van de afgelopen week. Veel plezier daarbij. Een fijne avond voor nu en tot morgen.